Op een goede dag had ik griep en ik denk, nou, griep. En ik heb een week voor de kachel gelegen en daarna kon ik niet meer opstaan. Dat was eigenlijk hoe het begon. Het was eigenlijk een acute begin. Ja, en daarna, na het bezoek aan het ziekenhuis, hebben ze de diagnose gesteld van de reumatoïde artritis. In een vergevorderd stadium of in ieder geval een ernstig stadium. Ik schrok er nogal van, want mijn vader die heeft datzelfde gehad. Er zit een erfelijke component in. En, ja, die is na 7 jaar gewoon, was die gewoon compleet op en is gestorven. Ik was een half jaar in het ziekenhuis geweest met de ene naar de andere medicatie. En uiteindelijk kwam ik erachter dat het gewoon allemaal helemaal niet werkte. Ik denk van, nou, het wordt steeds erger. Toen zag het er ongeveer zo uit. En toen liep ik zo en dat was alles. En ik kon me niet aankleden, niet uitkleden. Ik kon niet. Ongeveer. Ik kon nog net auto rijden, maar erg verantwoord was het niet. De voorspelling van het ziekenhuis was eigenlijk van, nou ja, met alle medicaties en zo hou je het nog 3 jaar uit zonder rolstoel. En toen heb ik gezegd van, nou wil ik niet meer. En toen zei de dokter, ja maar dan zie ik je wel terug met zulke handen over een half jaar. Heel veel geluk om een blad in te kijken waar ik nooit in keek. En dat heette De Panorama en die was al jaren oud. En er stond een artikel in over IJsloe. Want ik dacht van, ja, ik heb eigenlijk geen vertrouwen meer in het medisch circuit. En sowieso lijkt mij dat ook niet een goed circuit voor chronische ziektes. Ze heeft een onderzoek gedaan en het onderzoek wees eigenlijk uit dat ik heel erg ziek was. En uiteindelijk is ze gaan behandelen. Ongeveer een jaar later of anderhalf jaar later begon mijn dankbaarheid al zo groot te worden. En ook mijn vaardigheid om mee te kunnen werken. Dat ik een beeld gemaakt heb van klei van 80 kilo. Opgedragen aan de bloedzuigers. En deze cadeau heb gegeven aan de dokter. Ik heb hem gemaakt, ik heb hem in de oven gebakken en ik heb hem zelf komen brengen. En ik weet nog dat ik een kleine berisping kreeg omdat ik hem zelf uit de auto getild had. Dus nu heb ik al 7 jaar dat ik niet meer aan een rolstoel hoef te denken. Ik ben al 7 jaar waar ik normaal volgens de prognoses in een rolstoel had gezeten en de echte waarheid is dat ik als een kieviet de bergen op en af loop en dat het mij ontzettend goed gaat en dat ik weer compleet goed functioneer. Ik ben beeldhouwer, dus mijn leven bestond eruit om heel hard en heel veel te werken en altijd wel erg fysiek en ik denk dat dat ook iets is wat, ja, op een gegeven moment met zo'n ziekte niet echt handig is. Ik heb toen, de eerste 2 jaar heb ik helemaal niets kunnen doen, helemaal niets en het was ook niet een leuke hobby, het was gewoon mijn broodwinning. En na een aantal jaren behandeling met de bloedzuigers ben ik weer aan het werk gegaan. En uiteindelijk bijna rijk en beroemd geworden zoals je dat kan wensen. En nu, ja, ik voel mij een gezond mens. De voorspelling van het ziekenhuis was eigenlijk van, nou ja, met alle medicaties en zo hou je het nog 3 jaar uit zonder rolstoel. We zijn nu bijna 11 jaar verder.